wij kunnen heel tevreden al terugkijken op deze expo voordat deze dag al afgesloten is. Wij denken en wij vinden dat het heel belangrijk is om als ondernemers onder elkaar het netwerk te versterken. Maar ook om de mensen te laten zien in deze regio dat er toch verschrikkelijk veel gebeurt in dit gebied. En bedrijven die wel van horen en zeggen bekend zijn, maar waarvan men niet precies weet wat ze doen, kunnen hier echt laten zien van kijk eens, dit doen we. Werkleerbedrijf NEF is een samenvoeging van de voormalige sociale werkvoorzieningen, Trion en Oostergo. De missie is om zoveel mogelijk mensen in het reguliere bedrijfsleven aan de slag te krijgen. Zoals bijvoorbeeld Probo en Dokkum. Maar ook samen met Van Smaak, de maaltijdvoorziening. Van Smaak levert maaltijden. En NEF levert het personeel. We hebben alle soorten dieetmaaltijden die er maar zijn. Van glutenvrij en alles wat er maar te verkrijgen is. Ook vegetarisch. Een drone is een radiografisch bestuurbaar toestel die allerlei apparatuur mee de lucht in kan nemen. Iedereen kent ze als de apparaten die de lucht in gaan om foto's en filmpjes te maken. En je kunt bijvoorbeeld met een drone, door te meten vanuit de lucht, heel precies gaan bemesten. En heel precies ook bestrijdingsmiddelen gaan toepassen. Je kunt voor €1000 al een heel geavanceerd toestel kopen die hoogwaardige foto- en videobeelden kan maken. Maar hobbyisten beginnen ook wel eens gewoon met een heel goedkoop toestelletje van een paar tientjes om het vliegen te leren. En daarna overstappen naar een groter toestel om echt leuke foto's te kunnen maken. Ik ben samen met mijn vader eigenaar van het autobedrijf. Wij verkopen auto's, wij repareren auto's, onderhouden. We willen het gewoon goed doen. Goede service en kwaliteit leveren. We hebben ook een takel- en bergingsbedrijf. Als mensen een ongeval krijgen en ze kunnen niet meer rijden, dan kunnen wij ze wegslepen. Gisteravond had ik een jonge mevrouw die had een oude auto, die kon niet meer rijden. En die zag bij ons een auto op een stand staan. En ze heeft er vannacht even over geslapen, maar toch vanmorgen heeft ze de auto van ons gekocht. De paardendagen die worden dit jaar voor de 26e keer gehouden op 25 en 26 juli. En precies waar we nu staan, achter het Dorpshuis de Warf, dat zijn de terreinen van de paardendagen. Er zijn nu 10 hindernissen, niet een marathon elke Nederland die zoveel hindernissen heeft. En er komen nu dit jaar een 140 deelnemers uit heel Nederland en België vandaan. Half maart gingen wij open. Via internet kunnen ze dan opgeven. En we waren 24 uur open, zaten we over de 100. Wij gaan dit jaar van 120 deelnemers naar 140. En dan hebben we nog een wachtlijst.